Ja, daar ben ik weer met de Lenormand kaarten. En ik heb een vraag van Anita, ook op zich een hele leuke vraag. Wat het verschil is tussen de kleine en de grote Lenormand. Daar ben ik even goed gaan nadenken, want ik dacht eerst dat ze het had over leggingen. Maar volgens mij bedoel jij dat, zeg maar, de Lenormand Expanded Edition en de gewone Lenormand. Ik weet niet zeker of je het bedoelt, maar ik ga er even vanuit. Het verschil daartussen is eigenlijk dat de gewone Lenormand, zoals iedereen die kent, bestaat uit 36 kaarten. Even laten zien. Ze zitten een beetje door elkaar, maar ze bestaan dus uit 36 kaarten. Dus 1 tot en met 36. En dat je... Ja, eigenlijk is het zo... Even wachten hoor. Dat de Expanded Lenormand, die bestaat uit de kaarten 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 en 44. Dus dat zijn dus 8 kaarten extra. Dat weer een hele andere betekenis heeft, waar ik wel in ben gaan duiken. Ik weet het nog niet allemaal uit mijn hoofd, maar ik ben er wel in gaan duiken. En wat ik eigenlijk al weet is, kijk, dat dit staat dus echt voor de tijd. En het kan staan voor het verleden of voor het heden. Maar het zegt meestal ook wel echt iets over de tijd. En de brug, dat weet ik even niet. Wat ik wel weet, als je de dice hebt, dat er dan iets in je leven kan gaan spelen wat wel heftig is. Wat je misschien ook niet zo snel ziet aankomen, maar dat kan vrij heftig zijn. En het masker weet ik van dat er iemand in je omgeving eigenlijk niet zo positief is of zo fijn is als dat je denkt dat diegene is. Dat diegene ook echt een masker draagt. Nou ja, dat zijn dus de voorbeelden. Dus elke kaart heeft, net als die andere 36, die je eigenlijk gewoonlijk kent van de Lenormand, waar de meeste mensen mee werken, heeft deze kaart nog eens wat extra's. En dat zijn dus die 8 kaarten. Met er ook weer een eigen betekenis allemaal. Dus dat is het verschil tussen wat jij denk ik noemt de kleine en de grote Lenormand. Al is er dus geen kleine en grote Lenormand. Het verschil zit er dus ook in, ja, wat zeg maar de hond, nummer 18, alleen qua tekening. De oude versie is eigenlijk dat het een andere hond. Maar dus in feite, de betekenis is hetzelfde. En ze hebben dus wel, en dat is op zich wel heel goed over nagedacht. Want er stond ook in het boekje wat ik erbij heb gedaan. Je hebt dus nummer 29 de vrouw. Het is meestal je eigen persoonskaart. En nummer 28 de man. Maar je hebt dus nu 2 vrouwen. Dus het is dus als je partner een vrouw is, kan je nu gewoon 2 vrouwen neerleggen. Of als je een vraag hebt over een vriendin, kan je ook deze 2 neerleggen. Dus op zich is dat wel heel goed over nagedacht. Van hé, er zijn natuurlijk ook heel veel partners met hetzelfde geslacht. En dat was, ja, toen die Lenormand vroeger, ja, was het natuurlijk helemaal uit den boze. Maar tegenwoordig, ja, dat is natuurlijk heel gewoon geworden. Dus dat hebben ze goed opgelost. Dus ze hebben dus ook als partnerkaart bijvoorbeeld deze, het is altijd de partnerkaart, de gewone jouw kaart, zeg maar, als je een man bent. En nou, als je dan een partner hebt die ook een man is, nou, dan is dat dit je partnerkaart. Dus dat is makkelijk. Dat is wel anders. Dus dat is alweer weer een verschil. Nou ja, dan nummer 18 wat ik al zei. Die hond. Een puppy, leuk getekend. Maar er zit die andere hond, die nummer 18, die in het oude spel of in het gewone spel zit. Die zit eigenlijk niet in het, in de Expanded Lenormand. Daar zit hij niet in. Wat wel ook leuk is, is dat nummer 12. Daar zit dus extra in, een uilen, zeg maar, als vogels. En deze staat, die kan ook wel staan voor communicatie of dat je bericht krijgt.
En als die andersom ligt, dan staat hij wel voor roddelen, zeg maar. Of niet zo'n fijn bericht krijgen. En deze die staat dus echt voor wijsheid in de communicatie en zo. Dus die staat meer voor de wijsheid. Daar ben ik dus ook achter gekomen. Dus nou goed, dat is dus het verschil tussen wat jij noemt de kleine Lenormand en de grote Lenormand. Maar eigenlijk is dat er niet. Het kan ook zijn dat je iets anders bedoelt. En dat je bedoelt de grote legging en de kleinere leggingen. Dat kan je ook bedoelen. En daar wil ik ook nog wel iets over zeggen. Is dat je dus, waar je dus eigenlijk als je de Lenormand voor het eerst hebt, dan kan je het beste beginnen met, nou ja, dat je in ieder geval een thema, dat je denkt van oké, waar wil ik antwoord op hebben? Van hoe verloopt mijn dag? Dus hoe verloopt mijn dag? Ik denk dat je daar het beste mee kan beginnen. En dat je dan gewoon 1 kaart trekt, solo kaart. Nou, ik trek dus 1 kaart, bijvoorbeeld deze. Dus hoe begint mijn dag? Nou, en dan ga je dus op deze focussen op de vissen. Van, eigenlijk op het einde van de dag ga je dan bekijken van, is het uitgekomen? De vissen. Dus heb ik een meevalletje gekregen financieel? Of heb ik met een aantal vriendinnen ben ik weg geweest? Het heeft met vermeerdering te maken namelijk. Dus daar kan je dus eigenlijk wel iets mee. En dan kan je dus zeg maar zo langzamerhand de kaarten leren kennen. Dus nou, ik ga dan nog een keer op door, een ander filmpje. En dan zal ik zeggen hoe je de kaarten kan leren kennen. In ieder geval, dit is denk ik wel een antwoord op jouw vraag. Mocht je nou zeggen van nee, het heeft te maken met de leggingen. Ik ga daar nog op in met een ander filmpje. En dan, dan krijg je daar ook antwoord op. Dus. Oké, dit was het dan weer. Ik hoop dat jullie en jij Anita het leuk hebben gevonden. En ik zou zeggen tot de volgende keer.